Dit is Podium met Hans Hafmans. Gisteren brachten wij het nieuws van het overlijden van de tenor en zangpedagoog James McRae. Hij werd 83 jaar. Na een wereldwijde carrière in de opera legde McRae zich in de jaren 90 toe op lesgeven. Sinds 1994 had hij een eigen zangschool in Den Haag, de McRae Studio, die een enorme aantrekkingskracht had op belangrijk zangtalent. Tot McRae's Nederlandse leerlingen behoren onder andere Eva-Maria Westbroek, Bastiaan Everink en tenor Frank van Aken. Frank van Aken, goedenavond. Ja, goedenavond. Goedenavond. Welkom in Podium. Jullie hebben alle twee, Eva-Maria en jij, bij McRae gestudeerd. Ja, ik wou even zeggen, daarom haper dit een beetje. Het is Jaco Huyper, de Nederlandse bas, die heeft hem eigenlijk ontdekt. Want die zong in München met hem en die heeft hem eigenlijk naar Nederland gehaald. Ja, die naam die had ik er niet bij, hè? Die moet ik echt wel noemen dan. Jaco Huyper, ja. Want weet je dat nog hoe dat ging? Hij zong, in kort gezegd, hij zong met hem op het podium, had een rol, ik weet even niet meer precies wat. En hij is James zong Die Feeën en van Wagner, dat is een hele moeilijke partij. Ja. En die zei, deze man moet je ontmoeten, want het is een geweldige man. En zelf had hij geen leraar en hij zei, ja sorry, ik heb wat slijm. En toen zei mijn leer James McRae, zei, nou ja, alles goed en wel, maar dat is geen slijm wat ik hoor. Dus hij zei, oh, zei hij, nou. En zo is het contact begonnen en heeft hij met hem gewerkt. Nou, en heeft hij mij natuurlijk ontzettend geholpen. En om een kort verhaal te maken, heeft hij naar Nederland gehaald. En zo zijn we ermee in aanraking gekomen. Zijn we met een kleine groep begonnen van mensen. Goed, Eva-Maria en jij, Frank, jullie hebben enorm grote stemmen en grote carrières kunnen opbouwen. Is dat door hem gekomen, James McRae? Ja, James McRae staat aan de wieg van eigenlijk veel carrières. Want ik ken eigenlijk niemand opnoemen die zoveel mensen aan een operahuis heeft geholpen. En hij had, zijn grote gave was dat hij altijd zo ontzettend positief kon zijn. Hij kon je het gevoel geven dat je dat er niemand was die zo'n stem had. Nou, ik weet nog goed dat hij tegen zowel Eva en tegen mij zei van op een gegeven moment, well, you have a voice for the Met. De Metropolitan Opera in New York. En wij maar een beetje schaapachtig lachen. Maar uiteindelijk hebben we er allebei wel gezongen. Ja. Dus zo ver zat hij dan ook weer niet naast. Zo hebben we talloze voorbeelden van mensen die repertoire zingen, die een verkeerd repertoire zongen en zodoende een heel ander vak gingen zingen. En hij gaf ook vreugde, veel vreugde. Hoe deed hij het dan? Want hoe gaf hij les aan jullie? Ja, hij had de gave om heel erg naar de stem naar jouw stem toe te gaan. De stem die bij jou past om die vrij te maken. En dat is meestal een wat groter geluid. Niet altijd natuurlijk, maar in een aantal gevallen zeker. Omdat je in Nederland toch de cultuur hebt van oratorium en houd maar klein en netjes en ga eerst maar eens liederen zingen en dit en dat. Maar ja, sta je op een podium met 90 man orkest, dan wordt er heel wat anders van je gevraagd. Ja. Dus, en hij wist dat als geen ander, omdat hij bijna alle Wagner-rollen gezongen had in zijn leven. Ja. En daarna ook nog Italiaans repertoire. Dus. Zeg jij nou, Frank van Aken, dat James McRae, juist omdat hij die manier van werken had en van stemmen, grote vrije stemmen maakte, dat hij dus daarom niet paste in het Nederlandse gebied? Want er is niet heel veel contact geweest tussen hem, begrijp ik, en bijvoorbeeld het Koninklijk Conservatorium vlakbij in Den Haag. Nee, dat klopt. Het was, hij was wat dat betreft niet zo ik wil niet zeggen eenlijnig, maar hij geloofde in, bij hem was er maar één waarheid. En dat was, hij hield het zo simpel mogelijk. En al het andere was bagage waar hij zich niet mee bezig hield. En heel vaak, ja, is dat heel bevrijdend natuurlijk. En dat zal een enorm gat achterlaten bij een hoop mensen. En ik heb sinds toen eigenlijk les van hem gehad. Nou, dat is al bijna 24 jaar, hè? Dus dat is, je kan hem rustig mijn muzikale vader noemen. Wil je zeggen nu dat jij en Eva-Maria nog steeds bij hem kwamen? Eva die is een tijdje dat ze steeds weg was, maar die heeft de laatste tijd weer veel lessen van hem gehad. En in de begintijd, dat was natuurlijk ook zo'n voorbeeld.
toen ze nog helemaal niks was. En toen zeiden je gaat naar, je moet naar Rome gaan en je gaat dat, die gaat die wedstrijd doen. Dan kan je de rol winnen. En dat was Tosca. Maar ze was zelfs 25 of 24. En toen heeft ze dat gewonnen. En heeft ze dus dat jaar Tosca gezongen. Nou, dat is natuurlijk ongelooflijk. Ja. Ik heb toen nog voorgezongen omdat ze nog een tenor nodig hadden. En toen hebben ze mij ook genomen. Dus dat was natuurlijk extra leuk. Maar ja, dat is toch wel bijzonder. Als je, dat heeft hij nu weer gedaan bij een andere sopraan. Een jonge meid van 24, Jessie Joy Sprong. Die heeft die Traviata laten voorzingen voor een rol. Voor de Traviata ergens in Italië. En die heeft het ook gezongen. Zo zeg. Wat een inzicht en, dus. Ja, en dat geeft dan zoveel vrijheid en ja. Zoveel geloof in jezelf. Dat was zijn grote kracht. En hij had ook een hele jonge geest. Dat vond ik ook zo typerend. Voor, hij geeft nu bijvoorbeeld, gaf hij nou, de laatste weken nog les aan een jonge sopraan. Wist ik helemaal niet, maar ik zag een foto voorbij komen. En dat vond hij ook leuk. Dus hij zal gemist worden, James McRae. Hij zal erg gemist worden door vele, vele mensen. Ook door zijn vrouw en zijn dochter en zijn zoon. En stiefdochter. Nou ja, het is. Maar vooral de mensen hier, denk ik. Die de laatste 20 jaar hier met hem gewerkt hebben. 24 jaar. Tenor Frank van Aken, dank. Ja. Voor je verhaal, voor je vertellen. Graag gedaan. Dankjewel. Tot ziens. Dag. Dit is tenor Frank van Aken met echtgenote Eva-Maria Westbroek. Frank van Aken als Dirk Ruig en Eva-Maria Westbroek als Manon uit Giacomo Puccini's opera Manon Lescaut, het Gelders Orkest onder leiding van Ed Spanjaard. En deze stemmen zijn zo groot geworden, natuurlijk omdat het geweldige stemmen zijn, geweldige grote talenten, maar mede dus dankzij die coach James McRae. Non mi rispondi.
Tot zover tenor Frank van Aken als Desgrieux en sopraan Eve-Marie Westbroek als Manon. Het Gelders Orkest onder leiding van Ed Spanjaard uit Manon Lescaut van Giacomo Puccini. Mede dus dankzij James McRae zijn dit twee grote en beroemde stemmen geworden in de wereld van opera.